Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. In normale tijden zou een 50% importheffing een oorlogsverklaring zijn. Wat je namelijk zegt is, wij willen niets meer van jullie hebben, blijf er maar in. En bekijk het maar met je spullen. En je mag van ons blijven kopen, maar wij kopen niks meer van jou. Die 50% importheffing heeft Trump aangekondigd voor 1 juni. Dat is over een week. En we zouden 3 maanden de tijd hebben om eruit te komen met die importtarieven. Het probleem is namelijk dat Trump een manier van denken heeft over importtarieven en over handelstekorten die nergens op slaat. Het is het niveau van een kleuter, als je een kleuter iets zou kunnen vertellen over hoe het werkt met handelstekorten. Dat niveau heeft Trump. En ja, hoe kan je daar dan mee onderhandelen? Want het gaat nergens om. Als we alleen al kijken, en ik zal het simpel houden. Het is niet dat ik de video voor Trump maak, maar ik wil even duidelijk maken waar het punt nu eigenlijk zit. Wat Trump feitelijk zegt is, ik kijk naar goederen, niet naar diensten. Dus er is een enorm handelstekort met de EU, zegt hij. 255 miljard of zo per jaar. Maar hij laat diensten buiten beschouwing. Dus alle diensten die we afnemen van Microsoft, van Amazon, van Netflix, al dat soort bedrijven, die laat hij buiten beschouwing. Hij kijkt alleen maar naar producten. Ja, nou dat is natuurlijk al een eerste ding dat je zegt, ja daar klopt niks van. Daarbij, maar dan ga je wel de diepte in, gaat het niet alleen maar om wat je koopt en verkoopt met één land. Het is niet zo dat jij naar de winkel gaat, dat je zegt, ja ik wil wel bij jullie kopen, maar dan moet je voor mij ook kopen. Dat slaat natuurlijk nergens op. Je hebt met een heleboel partners te maken en bij de een koop je wat meer en bij de ander koop je wat minder. Van de ander neem je wat meer af en bij de andere neem je wat meer af. Dus in die zin, het gaat niet om iedere 1-op-1 relatie die gelijkwaardig moet zijn. Bij Trump wel. Dat is zijn simpele gedachte. Bij iedere handelspartner, zelfs een eiland vol met pinguïns, moet het gelijkwaardig zijn. En daarom heeft hij dat eiland met pinguïns ook een enorm importtarief opgelegd gekregen. Want ja, die pinguïns die lopen weliswaar allemaal netjes in pak. Maar er is blijkbaar een handelstekort met pinguïns. Maar goed, dat is dan even ergens in de Zuidpool. We gaan nu om de EU. We zouden 3 maanden tijd hebben om te kijken of we toch nog enige intelligentie aan de Amerikaanse kant in zouden kunnen krijgen. Dat blijkt niet te lukken. Vandaar dat Trump zegt, nou per 1 juni gaat die 50% in. Ja, hoe ga je daar dan mee om? Onze minister-president heeft al gezegd, ja laten we vooral even rustig blijven. Ik denk dat de schade nu al berokkend is. Het is nu al zo dat Amerikaanse importeurs zullen zeggen van ja, dit is te veel onze onduidelijkheid. Wij stoppen met importeren. Ja, dan maakt het dus niks meer uit voor de EU. En ik denk dat we per direct alles waar we geen directe behoefte aan hebben. Denk even aan producten als whisky, ketchup, dat soort zaken. Dat je denkt van ja, maar die hebben we ook zelf. En in Europa, dus waarom zouden we die uit Amerika moeten halen? Direct ook een 50% tarief erop. Sterker nog, doe er maar een 75% tarief op. En ga maar met meer dan gelijke munt terugbetalen. Het punt is, de EU kan zonder de Verenigde Staten. De Verenigde Staten is maar de vraag of het zonder de EU en misschien ook China kan. Ja, en dan laat je het maar eens eventjes escaleren. En ja, misschien niet de beste methode, maar ik zeg maar wat dan wel de beste methode is. Want die Trump die wil iedere week in het centrum van de belangstelling staan. Hij heeft net de vernedering van Rusland heeft hij achter de rug. En dus zoekt hij weer eventjes center stage, zullen we maar zeggen. Hij wil weer eventjes de belangrijke man zijn. En de EU is nu aan de beurt. Ja, als je dan meebeweegt, zoals de EU eigenlijk altijd heeft gedaan, dan ben je weer de sjaak. En dat moet dus niet gebeuren. En we hebben nu gezien dat als China, die zegt nu van nou wij gaan nu dat zaakjes omdraaien. Nou, ik denk dat de EU dat ook moet doen. En we weten dat Trump, als hij tegengas krijgt, altijd, maar dan ook werkelijk altijd terugkrabbelt. Hij moet wel. Want dit is ten nadele van de Verenigde Staten zelf. Alleen omdat hij zo machtig met zijn land is, kan hij bij heel veel dingen er gewoon overheen rollen.
En ja, daar zijn landen bang. Maar als wij nu gaan kijken, wat zijn producten die voor ons niet van belang zijn. En daar leggen we gewoon een 75% importtarief op. Dan moet je eens kijken hoe snel Amerika gaat bijdraaien. Maar ja, we zullen zien hoe dat dan gaat. Het punt dat de EU blijkbaar zo moeilijk onderhandelbaar is in de VS, is een goed punt. Dat betekent dat we ons niet laten ringeloren. Dat is gunstig. Alleen nu moeten politici laten zien dat niet alleen de onderhandelaars ballen hebben, maar de politici ook. Ja, daar ben ik wel een beetje bang voor de EU. Want er zijn toch zat landen die zeggen, ja maar, als we kijken naar Frankrijk, Italië, ja, die hebben enkele producten die zeer gewild zijn in de Verenigde Staten. En dat gaat een enorme klap geven, want ze hebben de Verenigde Staten als hun belangrijkste klant. Ja, dat is dan niet handig. Dat hadden ze al kunnen weten van, ja, dan moet je zorgen dat je nieuwe klanten krijgt. En dat hebben ze blijkbaar niet gedaan. Ja, daar zijn ze nu even de sjaak. Maar dat verandert niet, want het is nu al. En dat heeft Trump veroorzaakt. Dat is niet de EU. En daar gaat niks aan veranderen. Als je nou een hele slechte deal met de VS gaat maken, dan verandert er niks aan. Want ja, hoe gaan we dat dan doen? Trump wil dat de EU meer Amerikaanse producten koopt. Het gaat dus echt om producten. Ja, en wij willen die shit niet. Dus dat kan je nu wel willen en daar kan je wel een verdrag over afsluiten. Maar wie gaat die zooi dan kopen? Ik niet. En ik denk dat er veel meer mensen zullen zeggen van ja, ik hoef die Amerikaanse rommel niet meer. Ik heb toevallig ook, we moesten nieuw ketchup kopen. Ja, dat wordt dus geen ketchup van Heinz meer. Ja, jammer voor Heinz. Maar we hebben ook nog een andere ketchupmaker en we zijn overgestapt. Dus in die zin, het is maar een klein dingetje. En ik weet, ik heb voor heel veel geld huizen in Amerika. Maar dat gaat ook allemaal wel veranderen op termijn. Want op deze manier heb ik niks met de Verenigde Staten. Ook mijn aandelen. Als ik aandelen koop van bijvoorbeeld uraniumbedrijven. En er is ook een notering in Canada. Dan neem ik vanaf nu de notering in Canada. Dus die 50% die Trump heeft aangekondigd, is in normale tijden een oorlogshandeling. Dus zie dat dan ook eens zo. Word wakker. De Amerikanen zijn in oorlog met de wereld, met de EU. En als ze daadwerkelijk die 50% gaan invoeren, dan gaat het op heel veel plekken toch wel pijn doen. En dat is ook de bedoeling, want dan willen ze het ook. Dat willen ze dat dat gebeurt. En dan kan je zeggen, ja, niet de Amerikanen. Hij is gekozen, die Trump. Dus het is wel de Amerikanen. Net zoals de oorlog in Rusland niet de oorlog van Poetin is, het is de oorlog van de Russen. Niet alle Russen, dat zal het kunnen zijn, maar zolang ze Poetin laten zitten, zijn het de Russen. Zolang de Amerikanen Trump laten zitten, zijn het de Amerikanen. Ondanks dat ze niet allemaal voor hem hebben gekozen. Ja, hij is wel daar de president en ze laten het hem doen. Dus zijn het de Amerikanen. En dus zijn we nu in een economische oorlog met de Verenigde Staten. En de vraag is of het blijft bij die economische oorlog, of dat de Verenigde Staten Groenland binnenvalt. En dan heb je een hele andere situatie. En die gek in het Witte Huis, die is in staat om dat soort zaken te doen. En de Amerikanen laten het gebeuren. Nou, met zulke partners heb je geen vijanden nodig. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Heb je dan ook behoefte om te weten wanneer ik een nieuwe video maak? Druk dan ook op het belletje, want dan krijg je een notificatie. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!